Het droomt om verademing. Als een zucht zachtjes wervelt over de stil verlangen plas, waar teer slapend water spiegelt, of het wil zeggen, herschep mij niet. Watervogels vergeten te bewegen, hun sluimering te doorbreken. Zij willen zichzelf zijn, tussen hemel en water. De aarde volgt later. Voel de ontroering van absolute vrede.